Nou goed, eerst toch wel het Stedelijk Gymnasium in Nijmegen. En daarna ben ik naar Amerika gegaan, heb ik sociologie gedaan. En psychologie als minor. En jij? Ik heb het VWO gedaan, dus daar lig ik al iets op je achter, hè? Maar ja, en dan daarna geneeskunde, als dat nog steeds niet af. Dus ja. Denken jullie dat een bepaalde jullie hebben vrij goede opleidingen, als je het zo ziet. Heeft dat ook, kun je dat ook doortrekken naar het lopen, naar de manier van benaderen van trainen, naar het nemen van beslissingen in wedstrijden? Heeft dat met elkaar te maken? Ik denk het wel. Ik denk tenminste, het ook wel. Ik heb wel het idee dat, ik weet niet of je daar echt slim in moet zijn van een goede opleiding moet hebben, maar je kunt wel slim en dom trainen. Je kunt wel naar je lichaam luisteren en niet naar je lichaam luisteren, of wel naar je trainer luisteren en niet naar je trainer luisteren. En wel of niet de juiste beslissingen nemen. Dus dat, daar moet je wel wat over nadenken. Ja, ik denk dat je moet begrijpen wat zeg maar voor jou werkt. Zeg maar, als je iets geprobeerd hebt en een bepaald soort training werkt, dat je dat ook, dat je dat blijft doen, zeg maar. Niet opeens denkt van, dit vind ik leuk om te doen, maar het werkt minder goed. Maar ja, ik weet niet. Ik denk dat je gewoon goed moet weten wanneer je naar je gevoel luistert en wanneer je naar je verstand luistert. Dit EK is een EK waar jullie beiden voor het eerst echt helemaal je eigen weg hebben zijn gegaan. Ja. Jij naar Australië. Naar Australië, ja. Ja, gewoon helemaal de hele opbouw, zeg maar. Maar dat kon ik in Amerika, ja, daar kon ik ook niet zo heel goed mijn eigen weg gaan. Want je zit wel vast aan de universiteit natuurlijk. En die betalen uiteindelijk wel voor je scholarship. Dus je moet daar voor wedstrijden lopen. En daardoor kun je je seizoen niet helemaal inrichten zoals je wil. En het kon nu dus wel. En het is wel een beetje spannend. Want opeens moest ik ook alles zelf beslissen. En zeggen van, ik wil het op deze manier doen. En ik wil, ja, met deze coach wil ik samenwerken. En dit soort trainingen wil ik doen. Maar van de andere kant was het ook wel een hele uitdaging. En het ging ook niet helemaal even goed, zeg maar. Op het begin had ik niet helemaal de vorm die ik wilde hebben eigenlijk. En uiteindelijk hebben we toch de weg eruit gevonden. Ja, want je zei de laatste keer dat we hier praten, toen heb je nagedacht. En toen ben je dingen gaan gebied meer gaan trainen. Hoe heeft dat uitgepakt? Ja, heel goed. Heel goed. De vorm begint echt te komen en ik heb echt het gevoel dat alles op zijn plaats valt. Ja. Yvonne, jij bent met Peter Winkel die weg. Bij haar ging het op een gegeven moment even niet goed. Is er iets bij jou dat je hebt moeten bijstellen dit seizoen? Nee, het was bij mij eigenlijk weer juist terug naar het vertrouwde. Het was is eigenlijk al jarenlang natuurlijk met trainen. En dan vorig jaar een klein uitstapje gemaakt. Dus dat was nu eigenlijk gewoon weer allemaal vertrouwd en als van ouds. Dus dat ging eigenlijk meteen wel goed, ja. Waarvan kan jij in de stress schieten? Niet zoveel eigenlijk. Wel, als ik een vervelende roommate heb. Ik kwam hier aan en toen zag ik haar spullen liggen. Ze was er niet zelf. Heel netjes, hè? Ik ben heel netjes. En zij is echt zo'n waanzinnige slordevos. Echt. Ze is er hier nu een paar uur en heel die kamer. Woef. Echt. Is dat iets waar jij je zo aan kunnen gaan irriteren? Nee, ik irriteer me niet zo snel aan iets. Nee? Nee hoor, helemaal niet zo voor zo'n wedstrijd. Nee, is het onhandig alleen maar. Nee, dan moet je niet te druk maken om dingen die er niet te doen. Ja. Nou, ik heb 6 paar oordopjes mee, dus als ze vervelend bent geworden, dan doe ik wel een paar oordopjes in en dan is het gewoon. Ja, Yvonne. Dat is goed. En dan liepen jullie zondag een NK, 800 meter tegen elkaar. Hoe ben jij die wedstrijd in? Ja, ik ging daar meer in van, nou, kijk wel wie er op kop gaat lopen. Ik ben het niet. Dus ik dacht gewoon lekker volgen en dan eindsprinten. En ik had wel ergens in mijn achterhoofd de rekening mee gehouden dat Susanne er wel een harde race van zou gaan maken. Dat zou ik ook doen als ik haar was, namelijk. Dus dat was wel. Daar moet je toch over nadenken, ja. Zo'n 800 meter. Het is niet alleen maar simpel 2 rondjes rennen. Dat is, is een heel spel. En jij, hoe ben jij die 800 in? Nou, ik dacht gewoon, ik ga de wedstrijd hard maken en kijken hoe lang ik het volhoud. En het ging eigenlijk best wel goed. Ja. En toen kwam Yvonne op een gegeven moment en dacht ik van, nee, vechten, niet opgeven. Nu gaan we gewoon echt hard. Nu gaan we gewoon echt hard, nu gaat het beginnen. Yes. Ja, dus ik erachteraan, weet je wel. Nou ja, op zich, de test was geslaagd. Jammer natuurlijk dat Yvonne weer zo nodig moest winnen, maar ja, goed. Prijs. Ja, het kon er wel bij. Is er iets wat jij in Suzanne benijdt? Benijdt? Als van, shit, dat zou ik ook willen. Nee. ik ben er klaar mee. Ze heeft al een cross-titel onder 23.
Ja, precies. Nee, Suzanne die heeft echt al wel veel meer internationale... Nee, ik meen het. Die heeft veel meer internationale ervaring dan ik. Oh, we hadden het vandaag nog over Italië. In toernooien en alles. Dus Suzanne was er altijd bij de jeugdtoernooien altijd wel bij en zo. En ik niet. Dus nee, ja, ik denk dat jij qua... Ja, dat weet ik. Dit is alsnog nog steeds mijn eerste grote toernooi dit. Ja. Dus ja, qua internationale ervaring ligt Suzanne wel iets op mij voor, denk ik. Is er iets wat jij in Yvonne benijdt? Nou ja, die lange benen natuurlijk. Ik voel me altijd heel klein bij haar. En ja, de snelheid. Dat dacht ik wel even, die laatste 100 meter. Ik dacht, ja, potverdikke. Ik wil mee. Ja, dat kon dus niet. Dus ja, beetje jammer. Sorry. Ja. De 800 meter, 500 meter. Bij welke afstand komt meer tactiek kijken? Of komt bij alle beide wedstrijden evenveel tactiek kijken? Ik denk... Bij allebei op zich wel evenveel, maar anders, zeg maar. Want ik heb wel heel erg gemerkt, een paar 800 die ik dus deed, dat als je een fout maakt, dan is het ook niet meer te herstellen eigenlijk. Het gaat gewoon te hard daarvoor. En ook, ja, het is waarschijnlijk ook omdat ik er minder ervaring mee heb. Maar ik vond het heel moeilijk om bepaalde, om zeg maar, echt moves te maken tijdens de wedstrijd. Terwijl in 500 heb ik veel meer het idee dat het allemaal een beetje onder controle is. En zo van, nou ja, goed, als je een gaatje hebt van, is het nog mogelijk om terug te lopen? En je kunt nog om dit groepje heen en zo. En... 800 gaat er gewoon te hard voor. Dus maar ik denk dat het allebei wel tactisch is. Maar dat het bij de 1500 meer kan veranderen in de samenstelling van de groep thuiswedstrijd. Ja. Ja, met 1500 meter heb je wat meer de tijd om... Of kun je wel veroorloven om in het begin wat achterin te blijven hangen nog. Ja. En dat is op een 800 meter wel... ja, als je achterin loopt en er gebeurt daar voorin, wat ben je wel echt te laat. Laatste vraag, waar zouden jullie tevreden mee zijn? Wat is je doel? Ja, ik zei al, het minimale doel is eigenlijk de finale. Maar toen zei het van, oh, dus als je de finale haalt, dan ben je wel tevreden. Nee, dat is het ook weer niet. Dus het minimale doel, dat moet gewoon. Ik wil de finale halen. En dan, ja, daarna dan... ja, goed, ik sta iets van 17 op de lijst of zo. Maar goed, dat is natuurlijk met een tijd waarvan ik zoiets heb van, ik kan ook wel sneller. Dus zeg maar, daarvan is niet zoveel af te leiden. Maar ik denk wel dat ik gewoon de strijd aanga met die meiden en wel zie waar het Schipstrand. Daar heb ik nog niks gezegd, hè? Nee. Jij denkt ook van, wat bril snel. Ik weet het ook niet. We merken het wel. Ja, nee, ik gewoon per ronde bekijken. Dus eerst die series overleven. En dan is het finale halen. Want anders dan kun je geen medaille winnen als je niet in de finale staat. Eenmaal in de finale kijk ik wel naar de medailles natuurlijk. Ik bedoel, je staat met z'n acht in de finale. Dus drie krijgen er een medaille.